Rustig radio, maar wat bewolking, maar de zinnen erbij. En ja, dan waait het net zo, dan voelt het altijd wat warmer aan als de temperatuur noordjouwen. Maar wel nog simmer waren natuurlijk. Ja, en dan joen en vannacht. Nou, de wind valt haast heel op voort, steeds maar die valt stil. En verder hebben we eerst zinnen, vannacht nog een aantal opklarings. Temperaturen daar toch in het oosten, zuidoosten steeds maar meer de provincie. Nou, zo'n 9 graden, kustgebieden zo'n 13 graden. En de wind zwak, matig, krijgt 1 en 3. Ach, die wind valt haast heel op voort en die komt uit noordelijke richting mee. Dan heb ik morgen een dag mooi zinnen, maar ik tijdelijk meer bewolking vanuit het noordoosten mooi. En verder droeg waar. En verder een temperatuur staat tussen de 19 en 20 of 21 graden. De hegere temperaturen op het Versnoorden, de wat legere temperaturen in de kustgebieden. Maar dat komt ik terug. Die is net al te sterk, maar de wind nog altijd vanuit het noorden mooi. Steeds maar noordoost en die is zwak, op zijn heegst matig. Mensen, we zorgen vooruit en dan komen we de Simmer zien. Simmer in Friesland. Allereerst maar even naar het waar op sneeuw. Dat wordt een topdag. Een temperatuur om bij de 23 graden heen. Flink wat zinnen goed voor het stroom, goed voor de boetenactiviteiten. Voor alles wat er te doen is in Friesland. De wind net al te sterk. En dan terug naar de sneeuw. Nog hegere temperatuur. Zo'n 24 of 25 graden. En de zinnen er volop bij. Ja, en dan gaan we terug naar Manje. Dat lijkt een dag te worden met zo'n 23 of 24 graden. Nog altijd een simmerwarmte. Kans op een bui in de joentijd in de nacht. Maar daarna op beneden 24 graden. Simmer in Friesland en het bloed voorlopig ik simmer. We maken morgen maar weer even in het waarsje.